Wat mij naar Schiermonnikoog trekt is dat ik daar jarenlang ontzettende leuke vakanties heb gehad met mijn familie. Een bijzonder mooi eiland waar geen auto's mogen komen en waar je nog echt kunt genieten van de rust. Erg lekkere restaurants en echt lekkere cafeetjes. Je kunt er ontzettend leuk fietsen. Schiermonnikoog dat is Friesland. En daarom wil ik iedereen aanbevelen om toch te genieten van het heerlijke Waddeneiland Schiermonnikoog. Vanuit de provincie Groningen gaat u via Lauwersoog naar Schiermonnikoog toe. En u vaart nog geen 3 kwartier en u bent bij een prachtig Waddeneiland. Daarom stem ik voor Schiermonnikoog. Voor rust, voor natuur, voor gezelligheid, voor goed eten en drinken. En eventueel, of juist ook voor ontzettend lekker fietsen. Ik wens iedereen een heel gezellige en rustige vakantie toe op het prachtige eiland Schiermonnikoog. Ik zou graag naar Friesland willen vanwege de koeien. Vanwege de koeien. Dankjewel. En de schaats door Friesland. Door de akkers. Net als en de stro. Zwek van de kraan.